Op de Brede Ars in Zwamen is zondag een brand uitgebroken in een loods die vol met hout staat. Bij de brand komt veel rook vrij en daarom werden omwonenden gewaarschuwd om ramen en deuren gesloten te houden. We staan hier in Zwamen. Wat is er aan de hand op dit moment? Nou, op dit moment is er een brand in een loods hier achter mij. En er is veel rookontwikkeling en we gaan nu adviseren om omwonenden ramen en deuren te sluiten. En eventueel als ze het hebben ventilatie uit te zetten. We spreken van een grote brand op dit moment. En de brandweer is nog druk bezig om te zien wat er gaat gebeuren nu, toch? Ja, dat is correct. Ik heb begrepen dat ze net grip 1 gemaakt hebben. Dat wil zeggen, ze gaan nog iets grootschaliger opschalen. En ik weet verder nog niet precies wat er aan de hand is. Dus mensen in Zwamen het beste ramen en deuren gesloten houden? Ja, dat is correct. Als je last van de rook hebt, vooral de ramen en de deuren sluiten, want de rook is nooit gezond.